Kennen je ze nog? De moezen. Het wie een pleeg. En een van de doetietstroffen boeren die in actie kwam, was kocht het nou voor een tweede moezenpleeg. Na de eerste signalen uit de bouwhoeken rint het aantal meldings nou hut op. Hard wordt de eerste rein, daar is een boezem, daar gaat een tuin en daar gaat verschrikkelijk mal. De bekoudem, in de natuurgebieden zitten ze al. Himmelen, hier bij Gasteland zitten ze al. Ja, en het gaat nou heel hut. Het is wetdroeg en als het zo bloedt, dan komt er een tweede plaat, dat ken je door. Er is het werken aan een effectieve methode om de moezen te bestrijden, maar die is nog net voen. Nou, het onderzoek rent nog. Er is nog een stukje verlenging komen. Ze hebben wat extra geld het economische zaken beschikbaar stelt. En dan ben we tieren wie is mooi. Dus het gaat gewoon trouw en onderzoek dat heeft gewoon tijd nodig en dat moet al goed onderzocht worden. Maar ja, aan de andere kant de maar, we zijn hier onderheen, maar aan de andere kant de maar, er is een muizen en die boeren wel graag met gang een oplossing en dat is helemaal te begrijpen. En de juiste oplossing is er nog net. Er zijn heel soort mogelijkheden, maar de ei van Columbus is er nog net. Van der Wal zijn eigen bedrijf op Indiek is nou in wat rustiger vaarwetter bedarren. Er is gas en... Hier ben een moezen voort. En het gas had hier best onslaan. Dat is net overal het geval, maar hier is het best onslaan. En we kunnen alweer om raak menen. En dat is een enorm goed gevoel. We hebben wel flink hier een heel soort sneden mist. En de eerste snede weer heel licht. Maar nu, dat naaie graden, dat zit nou goed broek. En we hebben wat gerst erin zitten, dus daar heeft ik wat meer opbrengst. Dus ja, dat gaat nog hartstikke best.